ploegen zich hebben opgesteld. Voor de ene is het wat spannender dan de ander. Mooie begeleiding van Olson. Die alles in het werk stelt om het kind een mooie avond te bezorgen. En dan staat iedereen klaar voor het Friese volkslied. Bijna allemaal op de goede plek. Een gezelschap van 100 man van het Lemmer Mannenkoor. Jawel, er bestaat ook nog een Lemmer Mannenkoor. Zong dat a cappella en kreeg daarbij ondersteuning van een goed bezet Abelense stadion. Want het is zo goed als uitverkocht. Dan gaan we kijken naar de opstelling van Heerenveen.